Nog één keer schudde hij de handen van zijn spelers en tegenstanders. Nog een laatste gesprek met de pers en toen de allerlaatste gang naar zijn domein, de kleedkamer. Dus Kantelberg, dit was het dan? Ja, dit was het dan. Dit was mijn laatste wedstrijd als trainer. Dus, maar dat betekent niet dat nou alles afgelopen is. Wat gaat u nu doen? Ik heb nog geen idee. Ik heb wel besloten om dus niet meer te trainen. En wat verder gaat gebeuren, dat gaan we de komende weken bekijken. Een of andere functie bij Blauw-Wit. Ben je niet bang dat je het gaat missen? Bijvoorbeeld alleen dit hier al. Ik mis het altijd. Ik heb het altijd gemist. Kijk, ik blijf nou in het kleedlokaal. Ik was meestal erg lang in het kleedlokaal. Ook als we, met name als we wedstrijden wonnen. Maar als je wedstrijden verliest, blijf je meestal alleen achter. En het viel mij wat tegen dat we wat veel wedstrijden verloren. Daar ben ik heel eerlijk in. Daar kan ik niet mee leven. Toch had Kantelberg gehoopt op een mooier afscheid. Een afscheid met veel publiek bijvoorbeeld. Als ik zo'n wedstrijd begin tegen SK en ik zie die ambiance, dan denk ik dat is hetzelfde als naar school gaan met je brood in het trommeltje. En dan tussen de lessen door opeten. Kijk, bij eten hoort een bepaalde ambiance, bij leven ook. Maar ook zeker bij sportwedstrijden. Onze mooiste wedstrijden, en zeker ook voor die spelers die hier nou nog staan. Onze wedstrijden zijn wedstrijden waarin het er echt om gaat, waarin het spannend is, waarin veel mensen zitten te kijken en waarin je knokt voor alles wat je in je hebt. En we hebben toch veel wedstrijden in de Nederlandse competitie waar dat niet is. Bij zijn vertrek geeft Kantelberg zijn spelers nog een wijze raad mee. Als ze straks stoppen, zo oud zijn als ik, dan zullen ze zich realiseren dat de mooie dingen die blijven heel lang hangen.